We zullen de koffers in de auto smeten. En waarom? We gaan uitje naar Polen. Ja, Auschwitz, daar gaan we heen. Nou hebben we dat zelf al eens eerder bezocht. Maar opa en oma, ze kwam hem, die kon ik mee. Dus spul in de auto en dan kunnen we aan ze gaan. Nou, de laatste denkjes nog. Ja, kerstensien maar nemen mee. Ja. En dan ben we klaar aan voor, denk ik. Hè? Ja, dan ben we klaar. Nou, Op naar Duitsland. Je bent helemaal in de Semmerse stijl. ja. Prachtig. Nou, gaan we met die banaan. We gaan op pad, Mijkes Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je bent joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op pad, Mijkes Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je bent joggen. Waarom komen, hè? Nou, niet meer voor. Eindelijk rust. Maar we ben mooi in Duitsland in. Dus we gaan zelfs nog bij Grens zien we nog we hebben geen controle, maar daar zie je wel een voek. Dus we kunnen net samen Duitsland even inrijden. Nou, ze huis net aanhouden. Dat zullen natuurlijk ook heel vertrouwelijk uit. Dus dat is echt een voordeel. En iedereen met een pesje. Die moet nog een, nou ja, de verwachting is in ieder geval ten of jouw roeren. De verwachting is dat we daar om een kwartier of 6 of zo aankomen. Die oude zoon vinden. Dus nog 2 heel oor karkje. Many hours later. Nou, we zijn er. Maagdenburg. Maar alleen als je nou een code van de door krijgt, dan maak je er een hek. Maar Regio Hotel, dat is het. Nou, insect, niks meer mee, hè. Maar ze zijn bij Boven Joosje. Ja, kom maar je verder meneer Benno. Hallo, wie geht das hier? Oh, het gaat hier very good. Ja? Yes. Ik heb mijn piano onder de kussen. Oh. Moet je met je? Ja, maar smaakje. Ja. Nou, helemaal wel. Ja, maar het is de bruidspitten, hè? Oh. Oh ja, deze best nog een stuk, ja. Ja, die bent er nog wel. Ja, kool. Nou, je moet hem maar in uitladen. Ja. Je zei ze maar wanneer het voor. Klappie wel, ja. Ja, en nou nog zien dat er nog wat diep mis, zodat we nog een hapje eten kunnen. We pakken de auto nog een keer en gaan de stad even in. Nevens de dame achter de balie moest er nog wel wat diepen wezen. Nou, we gaan op ziek. En hier beloon je we. In een alleraardigst café en restaurantje. Nou, paken trouwt beppen naar binnen. Dan kunnen we eindelijk eten.
Nou, we zijn er. Eigenlijk een plakje om wat te eten. Maar dan zien dat smaakt het kartoffelen met gehaktworst. Denk ik. Nou, waar zit het eerste? We hebben het ook. Ja. Zou de mooiste kamer weg. Hoe die ook nog op. En, ja. En die van nu zeg ik even. Bij huis buikjes wel weer vol. En dus kunnen we de waarom-reis weer inzetten. Nou, dat wie nou denk je, want we hebben nog een bekeuring kregen zelfs. Is die verkeerd parkeerd of zo? Wielst je eigenlijk nevens mij wel mooi stier, ja Jere? Mooi plakje toch? De vlaggende moors, schoon wonen voor het ontbijt. En alles is goed van mij, hè? Eerst maar eens even jaren goed paak en beppen slept ha. Hoi pakenboten. Lekker slept? Ja, moet je eerlijk wezen. Nou, wie neem je hem net bij mij op mijn reisje? Maar ik denk niet zo mooi. Heel niet hebben sliep. Nou, je hebt het net slipt. Ja, we hebben het ook nog hard slipt trouwens, maar... we gaan hem ontbijt. Lekker al hè, zo'n ontbijt. Maar we moeten natuurlijk verder. En dus laden we het spul maar weer in de auto. We gaan nog wel een paar kilometer te gaan. We gaan op naar Krakau. Oh. Duitsland. Het prachtig mooi waar, we zijn onderwijs. De eerste 1200 kilometer hebben we gewoon. Maar vanaf jouw 100 trouwens. Maar het gezelschap is natuurlijk wat de passion. 15 graden. Is net een lust. Krakau is een van de belangrijkste cultuursteden van Midden-Europa. Het wordt daarom ook wel eens het Florence van Polen genoemd. Na Warschau is de grootste stad van Polen. Hierbij is het ongeveer 20 kilometer in naar Auschwitz. En dat is dus eindbestemming. Ken ik er nou bij? Ja, wel even hier. Dit drukt alle Naar de kelder. Maar we hebben het gewoon, hè? Zeker. Die op de ruimte wel. Kijk eens aan. Weinig bruidslieden. Zo, de mooiste kamer, dat gaan ze even aan.
ben in Krakau. Grote stad. En we zijn midden in het centrum. Ik krijg natuurlijk de koffers al hier even in totaal gebracht. En we zullen een terraskopziekje. Dus hier nog weer wat te drinken krijgen. En wie heb ik wel zin op wat. Ongeveer, nou, dikke 600, 600 kilometer rijden of zo. Nou, dan wil je een foto maken. Zie je een terrasje op, denk ik? Ja, er zit een borrel. En een borrelplankje. Een borrel en een borrelplankje. Ja. We hebben die ook, hè, goed, denk ik? Ja, we hebben die ook. Het was een windje. En wat wil parken, hè? Ek, hè? Ek, hè? Ja, wat er moet ik nou doen, hè? Nou, we zullen zien. Als we maar eerst in komen, denk ik. Geduld is een schone zaak. Ja. De Gruttemarkt. Het is het centrale plein van Krakau. Het plein dateert uit de 13e eeuw. En met een oppervlakte van circa 40.000 km is het vierkante plein een van de grootste middeleeuwse plein van Europa. Het plein wordt omjong door paleizen, kerken en historische burgerwenningen. Helaas kunnen we hier net al te toeristisch omslaan en dus doen we hier een hapje en een drankje en daarna gaan we het weer voort. Dan krijg ik gewoon wien in de boel. Ja, dit meidje net zo vaak mij. Beppe Djoke had er wien in de holle. Nou, wij gaan even een slag door het plein en dan weer op naar het hotel. Het is ondertussen 9 uur en als we ons bondje even bezoeken, wat we krijgen, hè, dan komen we erachter dat we eigenlijk een beetje bezorgd mitra zijn. Dan gewoon of we meer bier hebben. Ja, en en- meer. Ja, dat moet wel. Ja. En het bier is het goedkoopste van alles. Ja, en wij gaan dit doen, want dat weten ze nou natuurlijk. Het bloos even staan, Ja. Want wij gaan dit doen. Wil je dit oorgift? Dit gaat over die prijs van, van het We zijn afzet. terras. We zijn vreselijk afzet, Ja, ja. je moet net leeuwen. €100. Afzet. €100 voor 2 windjes, Ja. 2 biertjes, wat patat dat we deelt gaan. En oh ja, wij gaan snaps zo, dus wij denk ik. Ja. En wat kostte die patat? Nee, dat is 100 slotty. 24 goenen. Nee, euro. Euro. Van patat. Het is, ja. Nou, het gaat nergens meer om. En de winst zit in de holle. Dan krijg ik gewoon wien in de boel. Het is daar in de holle. Nou. We gaan hut naar het hotel toe. En dan maar weer eens medaille aan, want Dat is niet anders op. de pot is leeg. Ja. Nou, hier in de baantjes. Zo. We hebben die ook, die gaat onder begeleiding, maar waarom naar het hotel? De Oredijs zit er een heerlijk ontbijt voor uw kleer. En daarna maar we toch echt weer op paard, want we ben je met een doel.
Nou, wie bent er? Auschwitz. Nou, die worden daar altijd een beetje stil van. Dieter en ik hadden jaren Auschwitz al eens eerder bezocht. Sinds ons bezoek is er al een protte restauratiewerk verricht. Oude barakken worden weer herbouwd. En de orenpatten van het kamp worden bewust saletten zout ze binnen. Auschwitz bestaat uit 3 kampen. Auschwitz I, het basiskamp. Auschwitz II, Birkenau, het vernietigingskamp. En Auschwitz III, Monowitz, het werkkamp. Auschwitz I was in eerste instantie gebruikt als concentratiekamp voor politieke gevangenen. Auschwitz II, Birkenau, is eigenlijk speciaal ontworpen en gebruikt voor massavernietiging, met gaskamers en crematoria. Auschwitz II, Birkenau, is een enorm uitstrekt gebied. Een deel hiervan is verwoest, maar nog steeds is de omvang van de verwoestingsdrang heel duidelijk te zien. De treinrails leidden zo het kamp binnen. Van hieruit waren de gevangenen direct naar de gaskamers leid. Het is even een rare oergang, maar we zitten op 20 minuten en dus meiden we weer een einde aan deze vlog. De volgende keer show je met vervolg van uw bezoek aan dit indrukwekkende plakje. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We
We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kan erop. Een keer op paard, maar is knaus. Wat is het mooi dat je met alle je bent joggen. We hebben alles in de kastjes. Okay, see you later, bye bye.